juli. Vanwege de overcapaciteit wilde China de kolenproductie beperken. Daardoor steeg de kolenprijs. Onderhoudswerkzaamheden aan de gasopslag in Engeland beïnvloeden de lange termijnprijs. Op de korte termijnmarkt steeg de gasprijs als gevolg van de lage vraag. De lange termijnprijs voor elektriciteit volgde grotendeels de ontwikkelingen op de kolen- en gasmarkt. Na een aanvankelijke stijging daalde de prijs. De korte termijnprijs voor elektriciteit werd sterk beïnvloed door de productie van wind- en zonne-energie, vooral in de tweede helft van de maand. Op naar augustus. Voor de gasprijzen zagen we een daling. Dit had met name te maken met de daling van de olieprijs. Ook veel impact op de prijs had de OPEC, die tot dan toe nog niet in overeenstemming was gekomen. Dit had onder andere te maken met tegengestelde belangen van de verschillende OPEC-leden. Ook bij de elektriciteitsprijzen zagen we een daling. Door de lagere gasprijs werd het interessanter om gas te gebruiken voor de elektriciteitsproductie in plaats van steenkool. Bij gas komt immers minder de CO2 vrij. Daardoor nam de vraag naar CO2-rechten af. In de maand september bleef de prijs van steenkool verder stijgen. Daardoor won aardgas terrein op steenkool als brandstof voor de elektriciteitsproductie. Dat compenseerde de geringe vraag naar gas voor verwarmingsdoeleinden. De OPEC-landen kwamen eind september, tot vele verrassing, toch tot overeenstemming in zaken productieverlaging. Direct na het bekend worden van het akkoord steeg de prijs van olie. Door de hoge brandstofprijzen werd ook elektriciteit iets duurder naar het eind van de maand toe. In de markt was er de verwachting dat gepland onderhoud bij diverse kerncentrales in Frankrijk langer zou duren. Dit zorgde tijdelijk voor hogere elektriciteitsprijzen. Toch stabiliseerde zich dit vrij snel. De weersinvloeden bepaalden in september de korte termijnprijs. Daarnaast was er ook sprake van veel aanbod. Meer informatie? sales@delta.nl of volg iedere dinsdag de marktontwikkelingen via www.delta.nl/market-report.